Hij waggelt en hij zwemt, hij kwekt voor jou en hij kwakt voor haar. Hij snatert heel wat bij elkaar. En als jij een liedje voor hem zingt, dan plonst, dan duikt hij en dan zwemt. Alfred Kwak las op een dag in de krant dat er verre landen waren waar bijna geen water was om in te zwemmen. Dit is een fragment van de LP Alfred J. Kwak, een kinderverhaal van Herman van Veen onder begeleiding van het Residentieorkest. Als kind luisterde ik graag naar dit verhaal op de iPod van mijn moeder. Nu dat ik ouder ben, valt me op dat het verhaal best een aantal serieuze thema's bevat. Wat probeerde Herman van Veen hiermee te bereiken? Werden deze thema's begrepen door de kinderen waar ze voor bedoeld waren? En was dit een manier van stil protest? Om hierachter te komen moest ik een professional spreken. Toen was ik net gepensioneerd en toen zei ik, heb je een klus voor me? Hij zei, je komt gewoon bij mij werken. Nou, en zodoende. Dit is Chris Jansen. Als 60 jaar een mega fan van Herman van Veen en sinds 20 jaar zijn archivaris. En ik denk dat ik een 7000 artikelen heb gedigitaliseerd. Chris nodigde me uit om langs te komen bij het Herman van Veen Art Center op landgoed De Balts. Hier leidde hij me rond en vertelde over Alfred. Is het ver, het huisje van Alfred? Pardon? Is het ver? Nee, het is hier. Ah, zijn we er al bijna. Ja, Kijk eens aan. maar hij is niet thuis. Hij is niet thuis, nee. Nee, anders hangt er een sjaal. En Herman van Veen. Hij was altijd bezig. Hij trad heel veel op. Er gebeurde van alles op het podium. Hij stond nooit stil. En ja, het was altijd gezellig. Herman van Veen bleek ook veel te doen voor goede doelen. Benefietconcerten, platen die verschenen, die werden alleen maar voor UNICEF en zo. De royalties die daarbij vrijkwamen. Dat doet mij goed dat hij dat doet. Ja. Daarna vertelde Chris me over het succes van Alfred J. Kwak. Zo'n voorstelling in Antwerpen, heel succesvol. Hele voorstelling op de televisie. Daarna nog een keer op de televisie bij Veronica. Toen werd er besloten, we maken er een televisieserie van. Ja, een televisieserie. 52 afleveringen lang. Uitgezonden naar 48 verschillende landen van over de hele wereld. Aber wir brauchen auch dringend Ihre Hilfe. In de serie ging Herman van Veen nog een stapje verder. Met het gebruiken van serieuze thema's. We gaan het hebben over de serie van Alfred J. Kwak. Ja, vet. En je hebt die vroeger gezien. Ja, ik weet niet hoeveel, maar ik heb het zeker gekeken. Ik weet dat ik er altijd rustig en blij van werd. Dus het was niet een al te drukke serie. Volgens mij was het altijd wel heel vrolijk of zo. Volgens mij is er iets dat hij dan van die plassen gaat lopen. Het liedje. En ik kan me het muziekje nog half herinneren. En een paar van de personages een klein beetje. Oh, en je hebt zo'n molletje, daar is iets mee. Ik weet echt helemaal niet meer zo goed. Vooral dat molletje, wat zo'n soort van zijn vaderachtige figuur was. Ik weet eigenlijk niet of hij nou echt zijn vader was. Dan wordt hij soort van opgevoed door die mol. En volgens mij is dat allemaal leuk en blij en gelukkig en zo. En volgens mij heet het land Waterland of Groot Waterland. En daar beleeft hij natuurlijk, daar komt hij allerlei onrecht tegen, als ik me goed herinner. En daar gaat hij dan proberen iets mee te doen. Ook een beetje van dat ik later al hoorde van het was iets met die Ravenpartij, waren slechterik en zo. Maar dat weet ik eigenlijk niet meer zo goed hoe dat dan zat. Maar ik heb pas eigenlijk veel later geleerd dat het allemaal heel politiek was en zo. Maar ik weet helemaal niet of ik het daarna nog heb teruggekeken. Iets met legermensen weet ik nog en de koning komt erin voor. Nou, maar ik weet verder niet precies meer van al die verhalen. Maar zoiets, ja. Je mag op het eerste fragment dubbelklikken.
Nee, Alfred, je moet bij ons... Oh, dit is wat zijn ouders... Oh ja. Oh ja. Oh, dat was ik al vergeten. Dit herken ik wel of zo. Ik weet niet, ik heb dit echt 100 keer gezien. Maar is dit dan de eerste aflevering of zo? Dat ze... Tweede aflevering, ja. Ah ja? Er wordt gewoon gelijk van, oké, de ouders zijn dood. Bang! En we gaan door met de show. Poeh. Alfred die is jarig, wij zijn ze blij. Alfred is nu 1, een lange ei. Hyper de piep, hyper de piep, hyper de piep, hoera. Hyper de piep, hyper de piep, hyper de piep, hoera. Is dat meer hoe je je kunt herinneren? Ja, wat luchtiger en zo. En wat minder zwaar dan dat eerste fragment. Mijn stomme snavel is geel. Het is toch niet zo'n probleem dat je een gele snavel hebt? Dat vind jij, Alfred? Jij bent niet goed, Snik. Als anderen erachter komen dat mijn snavel geel is, zullen ze me uitlachen. En roepen, kijk daar loopt een kraai met een gele snavel. Ja, dit is wel iets toch? Dit herken ik wel of zo. Niet zo duidelijk de beelden of zo. Niet dat ik mee kan praten, maar wel van ja, dit was wel iets. Ik denk ook wel dat mijn ouders dit een beetje hebben opgedrongen. Van hier, dit is belangrijk, weet je wel? Allemaal sidderen en beven van angst. Ik zal ooit de sterkste zijn. Ja, heel sterk worden. Ik moet sterk zijn. Rustig maar, Dolf. Ik zal de baas zijn en de wereld in mijn macht hebben. Rustig maar, Dolf. Autocraat in de dop. Ik kan me niet herinneren dat hij een gele snavel had, zeg maar. Ik dacht gewoon dat hij gewoon gemeen was. Ik kan me niet meer herinneren dat er zeg maar een soort van reden in zijn hoofd voor was. Wel lief dat Alfred zo zorgzaam is. Maar die ziet het ook al wel fout gaan. Ik denk niet dat ik dat als kind door had, dat dit de verkeerde kant uit zou gaan. Ja, dit weet ik echt nog wel, dat we dit keken. En dat hij een soort van, dat je niet snapte waar die boosheid vandaan kwam of zo. En dat daar heel erg... Ja, nu zie ik dat. Er zit zo'n heel soort van diepe onzekerheid onder. Toen dacht ik gewoon wel meer, toen ik een kind was. Hij snapt het niet of zo. Hij begrijpt er niks van. Zoiets was het meer, denk ik. Weet u zeker dat ik dan werk krijg? Natuurlijk, meneer de president liegt nooit. President? President Dolf van de Kraaienpartij. Ah, daar komt hij net aan. Dat pakje. Met zijn mini Napoleon. Ah, daar komt hij net aan. Jezus, wat wordt hij er ook evil neergezet. Wat cool. Ah ja. Fucking Dolf. Het is een snorretje. Het is ook helemaal niet nog... Het is ook echt helemaal niet ook maar een beetje eromheen geluld of zo. Hè? Het is gewoon baanvol erop. Ah, vet. Leuk. Volgens mij luisterde ik vroeger gewoon helemaal niet naar al die redenaties en zo. Want het is gewoon, hoe hij dingen zegt, vond ik gewoon wel heftig overkomen, wel eng. Dus ik vond hem gewoon puur evil. Maar ik hoor nu dat hij best wel ook het volk echt aanspreekt of zo. Maar toen zat ik echt van, nou, waarom zou je in godsnaam achter die gast aangaan? Maar hij belooft zijn werk en al dat soort shit. Ik dacht gewoon van, hij komt echt eng over, weet je wel. Ik was helemaal niet bezig met wat hij nou eigenlijk inhoudelijk zei. Wij tegen de ander of zo zit er heel erg in. En anderen uitschakelen, alle andere macht of zingevings of instanties uitschakelen, dat hoort daar heel bij, denk ik. Maar dat weet ik niet of ik dat toen zo kon oppakken eigenlijk. Maar wel de onrechtvaardigheid die eruit sprak, dat was vooral natuurlijk als kind heel erg. En het soort intimiderende, dat voel je wel heel erg, denk ik, als kind. Dit gaat dan natuurlijk wel redelijk specifiek over de Tweede Wereldoorlog, maar er zijn de onderwerpen die daaronder liggen, dat is van alle tijden. En dat gaat al, ik veel, een paar duizend jaar terug met haat naar anderen, vooral alles wat een beetje anders is. En ik vind het dan wel heel mooi dat Alfredje bijvoorbeeld, ja, ook in die aflevering waar Dolfje met zijn snaveltje zit, dat hij dan echt compassie toont en zo van ja, maar het is toch niet erg. En ja, dat is wel iets wat je je kinderen wil leren, denk ik, in plaats van de haat of de boosheid om anders te zijn.
handtekening. Zijn er nog meer passagiers of bent u de enige hier? Tot nu toe wel, ja. Ah, dan, we hebben geluk. Kom maar uit allemaal. Mijn familie en ik komen uit Thuisland. Aangenaam. Mijn naam is Kwawana. Ik heet Alfred Jodocus Kwak. U bent verbaasd, hè, Alfred? Is het de eerste keer dat u zwarte eenden ziet? Ik heb ze wel eens op foto's gezien. Het zit namelijk zo. We hebben geen paspoort, weet je? Dan bent u... Ja, we zijn illegale immigranten. Ons land wordt nu geregeerd door witte ganzen. Maar oorspronkelijk woonden er vanuit zwarte eenden. Ik kan me niet meer herinneren. Die witte ganzen plots in ons land binnenvielen en alle dieren die er woonden verdreven. Wij zwarte eenden daarentegen werden armer en armer. Wij kwamen in opstand, maar zij hadden wapens en wij hadden niets. We verzetten ons nu tegen deze oneerlijkheid op alle mogelijke manieren. Ja, dit kon ik me nog herinneren ook. Echt heftig. Het is echt een super heftige serie eigenlijk als je er zo nu terugkijkt. Heel direct en onomwonden worden alle misstanden, zeg maar, gewoon laten zien in dieren, in die wereld. Dat is gewoon allemaal hartstikke triest, man. Ik kan me helemaal niet herinneren dat ik hier als kind dat ik dat allemaal heel zwaar vond of zo. Ik dacht meer van, oh leuk, ze zitten op een treinreis. Oh, wat leuk, ze zijn onder de bank verstopt. Hier hou ik van een verstoppertje. Ja, toch? Ja. Ik denk dat meer mijn reactie zoiets was dan dat ik dacht van, wow, dit is gewoon net als wat er in Israël en Gaza gebeurt. En wow. Weet je, ik denk niet dat ik dat als kind die link kon leggen. Ja, maar al die shit daarachter... Joh, dat is echt niet bij mij binnengekomen. Wel de algehele boodschap van dat zij zich moesten verbergen. Maar verder niet die beelden van dat je echt gewoon oorlog ziet. Je ziet gewoon doodskisten en zo. Maar blijkbaar kan dat gewoon. Wat goed eigenlijk dat dat gewoon kan. Dat je dit al aan kinderen wel kan laten zien op deze manier. Want ik heb er geen trauma aan overgehouden. Zeker niet. Dus... blijkbaar kan het gewoon, ja. Ik vond het heel heftig. Ik vond het toen ook heel onrechtvaardig. En ik weet niet of ik me toen kon realiseren dat dit echt gewoon de wereld is wat hier zich afspeelt. Maar ja, echt super belangrijk eigenlijk, hè, als je erover nadenkt. Toen ik Chris vroeg wat de gedachte van Herman van Veen was achter het verhaal van Alfred, zei hij dit. Herman wilde graag... Nee, dat zeg ik verkeerd. Herman, ik weet helemaal niet wat hij graag wilde. Maar hij was heel sociaal betrokken bij alles. En Alfred Jodocus Kwak moest daar iemand zijn die dat ook heeft. Hij zegt ook altijd, Alfred vraagt altijd waarom. Waarom moet er dit? Waarom gaan we daar naartoe? Waarom? Hij zegt dat is heel belangrijk. En achter al die verhalen of door die verhalen is altijd nog een boodschap. Het gaat over het milieu, of het gaat over geld, of het gaat over tekort aan geld. Ja, Herman is heel erg sociaal betrokken, ook in zijn verhalen. Er wordt niet omgeroepen, er komt nu een boodschap. Maar dat je bij jezelf denkt, Herman van Veen, hij moet het even tussendoor zeggen. Ja. Nu rest mij nog 1 vraag. Zie jij deze beelden misschien als een vorm van stil protest? Ja, protest, maar ook een beetje educatie van oké, van dit is wat kan gebeuren als iemand doorslaat in zijn ideeën en eigenlijk heel ongeremd daarin blijft gaan. Ja, in de vorm van dat het zorgt voor bewustwording. Ja, dat denk ik wel. Ja, lijkt me wel. Het is wel heel duidelijk wie dan goed en slecht is in dit scenario, hè? Ja, dat is wel een lastige vraag, vind ik. Want ik denk dat Herman van Veen destijds helemaal niet zo controversieel was. Dus dat het dan wel uit de bekende hoek komt dat hij er iets van vindt. Ik kan me voorstellen dat hij ook gewoon super links progressief was destijds.
En misschien dat hij er dan mee bereikt dat kinderen ook aan hun ouders vragen van maar waarom moeten die zwarte eenden dan verstoppen? Weet je wel, waarom is dat dan? Weet je wel, dat zij dan misschien die link gaan leggen en dat ze dan die ouders in het nadenken zetten. Het is op zijn minst een manier om te uiten dat hij en de makers het heel erg vonden wat er... Ze hebben deze onderwerpen eruit gekozen om dit te verbeelden en daarmee het onrecht heel duidelijk in beeld te laten komen. Maar ik vind het niet zo on the nose, want ik vind wel dat doordat je dat fragmentje liet zien van dat hij wel een beetje genuanceerd in beeld werd gebracht in het begin, vind ik wel dat hij een soort van fair doet of zo. Terwijl protest kan natuurlijk heel zwart-wit worden neergezet. Je kunt bijna niet anders. En een protest in de vorm van educatie is eigenlijk misschien nog niet zo klein als je het zou... Ja, het is klein als in je loopt niet enorm van de daken te schreeuwen en te protesteren op straat en grote middelen. Maar het is toch wel... En als je bij jongeren en jeugd, kinderen een zaadje plant over dit onrecht... Misschien dat je daar wel veel meer kan bereiken uiteindelijk als het land bij een generatie. Meer dan dat je op straat gaat staan roepen en iedereen in de weg gaat staan. Ook al ben ik helemaal niet tegen op straat roepen. Maar ik kan me voorstellen dat dit de gedachte is. Dat ze denken dit is een manier om echt impact voor elkaar te krijgen. Om echt deze waarde over te brengen. Ik vind het wel moeilijk te plaatsen van is het dan protest of is het gewoon überhaupt gewoon politiek? Ja, misschien is alle politiek wel protest, ik weet het niet. Ik ben vandaag zo vrolijk, zo vrolijk, zo vrolijk. Ik ben behoorlijk vrolijk, zo vrolijk was ik nooit. Ik was wel vaker vrolijk, heel vrolijk, heel vrolijk. Maar zo behoorlijk vrolijk was ik toch.